Een bonusframebrand. Zo noemt Anthony Burgmans de huidige hectiek, het rumoer in de Tweede Kamer, in de media, over de bonussen in de financiële dienstverlening. Een veenbrand, dat weet je wel, onderhuids, onder de grond moet er een brand en jij bent de rustige wandelaar die op zondag iets ziet, wel je zit in de verte rook, maar je denkt, ah, er is nog niks aan de hand. En later hoor je dat er diverse hectaren zijn weggebrand in een weekendtijd en dat brandweermensen meer dan genoeg moeite hadden om die brand onder controle te krijgen. Dat is de metafoor die Burgmans, de voorzitter van de commissie Burgmans, gebruikt nu er nog steeds, sinds september 2008, onduidelijkheid is over de bonussen. Nou, dat het lastig aspect is, niet alleen binnen de financiële dienstverlening, blijkt ook deze maand onder andere door Transocean. Transocean, de eigenaar van de oil rig in de Gulf of Mexico, de ramp die daar ontstaan is. Op de criteria die het directiebestuur zichzelf van Transocean had opgelegd, werd duidelijk dat ze voldoende hadden voldaan aan de veiligheid en daarom recht hadden op een bonus. Dat ene incident in de Gulf van Mexico, ach, dat was een uitzondering, maar voor het overige hadden ze uitzonderlijk gepresteerd. En dan heb je dus recht op een bonus. Nou, dan komt er de alle hectiek overheen, dan krijg je die bonusveenbrand en dan blijkt vervolgens dat het toch maar verstandiger is dat je dat intrekt. En vervolgens heeft het bestuur en directie van Transocean gezegd, nou, een belangrijk deel van onze bonus gaat naar een goed doel. Jammer genoeg moeten we nog even wachten op het rapport van de commissie Burgmans. Goed werk heeft tijd nodig, zeggen we dan. En toch kan het sneller. Toch kan het beter. Hierachter me zie je een beeld van de Conservation Cotton Initiative in Oeganda. Dat is voor een goed doel. De lokale bevolking in staat te maken om zelf te produceren, zelf hun producten te maken. En zo zag je deze week, ook dit weekend, want ik heb de berichten van dit weekend, heb je ook van het Financieel Dagblad overigens, in persoonlijk, staat er achterop een advertentie. En op de advertentie zien we U2's Bono, de frontman van U2, een zeer succesvolle band, die met een 360 graden tour echt weer een nieuw superlatief heeft neergezet. En de eerste instantie die ik dacht van, hè, Bono, Louis Vuitton. En de primaire gedachte is dan toch, wat doet hij dan met zijn geld? Nou, wat lezen we eronder? Zowel de opbrengst van deze tas, dus de Louis Vuitton tas, als de vergoeding voor Bono en Ellie, Ellie is zijn vrouw, worden aan het Conservation Cotton Initiative in Oeganda geschonken. Misschien is dat een idee, misschien kan Burgmans dat meenemen. Op een enig moment kijken van, nou, ben ik nou tevreden over het salaris wat ik krijg en wat zouden wij als organisatie kunnen doen met de bonus? Een mooi voorbeeld van het maatschappelijk belang. Het salaris is toch al voldoende, daar heb je toch al meer dan ruim genoeg leven voor. Zeker in verhouding met de mensen die je in die beelden ziet. Maar ik weet niet of we de Burgmans voor nodig hebben.